De voorbereidingen voor de verkiezingen van mei 2025 verlopen voorspoedig. Het ministerie van Binnenlandse Zaken hield simulaties om procedures te verduidelijken en knelpunten te identificeren. Tijdens een bijeenkomst met president Santokki, vicepresident Brunswijk en parlementsvoorzitter B. werd het belang van transparantie, privacy en een vlekkeloze organisatie benadrukt. BISA-directeur Nasir Eskak presenteerde de voortgang, inclusief stemprocedures, training van personeel en een ICT-platform. Er is nog extra personeel nodig, waarvoor geïnteresseerden zich kunnen aanmelden via gov.sr. Het Hof van Justitie heeft op 18 november 2024 de strafzaak in hoger beroep tegen Gilmore Hoefdraad behandeld. De advocaat van de verdachte pleitte voor niet-ontvankelijkheid van het Openbaar Ministerie vanwege procedurefouten en vroeg om vernietiging van het eerdere vonnis of vrijspraak. De waarnemend procureur-generaal zal op 16 december 2024 haar repliek geven, waarna de zaak verder wordt behandeld. Drie mannen zijn gearresteerd op verdenking van ernstig seksueel misbruik van een 14-jarig meisje. Het onderzoek naar deze zaak kwam aan het rollen nadat de grootmoeder van het slachtoffer aangifte deed bij de politie. De verdachten zouden het meisje over een langere periode hebben misbruikt, waarbij een van hen de tiener al vanaf haar 10e jaar zou hebben lastiggevallen. Tijdens huiszoekingen bij de verdachten heeft de politie bewijsmateriaal gevonden dat wijst op de verspreiding van kinderporno. De drie mannen zijn in verzekering gesteld en het onderzoek naar deze schokkende zaak is nog in volle gang.